Ja, dit is hem dan, de nieuwe Scania V8 met 770 pk. Het nieuwe topmodel van Scania en tevens de zwaarste truck die je kunt kopen. Eigenlijk wereldwijd uit serieproductie. 770 pk, dat is een heleboel. Hoogkoppel, 3700 Nm. En ja, we zijn daar lekker mee aan het stoeien. En ik ga nu eens even kijken wat hij vanuit stilstand doet op de Kruisberg. Maar ik denk niet dat hij dat herkent als een berg. Maar we gaan het meemaken. Ongekende souplesse. En ja, of je het nodig hebt weet ik niet. Dat is wel heel lekker. Keurig op, staat niet in power mode of zo. We zijn toch gewoon 40 ton met onze eigen paktop testoplegger. En ja, hij loopt gewoon weg alsof er geen Kruisberg bestaat. En dat is best wel sneu eigenlijk, want dat is van de hoogste berg die we hebben in Nederland.
Tim, de meeste en hoogspringende verandering ten opzichte van de vorige krachtigste motor, de 37, is deze turbo, die dus ook op de andere V8 al zat. En gebleven is op de V8 die we tot nu toe hebben, maar nu ook op de 77. Turbo met aan de bovenkant een ingang en aan de onderkant een ingang van de andere cilinderbank. Waardoor je een ander geluid krijgt, maar ook betere vulling. En, heel erg in het oog springend, de inspuiting van AdBlue op 2 plaatsen. Ja, dat is al leuk.